We staan hier bij het Sint-Janskerkhof in Sluis. Hoe heet u en kunt u daar iets over vertellen? Nou ja, mijn naam is Henk Hendriksen. Ik ben van de werkgroep Sint-Janskerkhof. En wij hebben al sinds 2004 pogingen gedaan om hier de restanten van de Sint-Janskerk, die hier achter ons liggen, te reconstrueren, te restaureren. En dat is inmiddels gelukt. In 2018 is het geopend. En er is ook een afbeelding. Nou, die kerk is in 1811 afgebrand. Dus helaas kunnen we alleen maar een afbeelding laten zien. Zoals de kerk er ooit uitzag. Door een fout van de loodgieter is er een brand ontstaan in 1811 en is de kerk uitgebrand en daarna afgebroken. Daarna zijn de restanten blijven liggen. En pas in 1823 zijn die restanten opgeruimd. Eerst zaten de Fransen hier in 1811. En pas in 1823 zijn die restanten opgeruimd. En sindsdien heet dit terrein het Sint-Janskerkhof. Daarna is het stil blijven liggen tot 1948, tot na de Tweede Wereldoorlog. En toen is er een opgraving gestart waarbij Rijksdienst wil weten hoe precies die kerk eruit zou, de funderingen. Het was een grote kerk, 84 meter lang en 26 meter breed. Het was een driebeukige kruiskerk. En tijdens de opgraving zijn er middeleeuwse grafkamers gevonden, 12 in totaal. Er zijn een aantal restanten van bewaard gebleven en die zijn geconserveerd en die zijn te zien in de tentoonstelling in het Belfort hier in Sluis. Daarna zijn er muurtjes gemetseld, het kerkterrein is verdiept eigenlijk achtergebleven en daarna eigenlijk slecht onderhouden. En pas in 2018 hebben we deze reconstructie die hier achter mij ligt, is gereconstrueerd, waarbij de kerk en de toren is volledig in weergegeven. Door middel van 10 zuilen wordt er informatie verstrekt over de kerk, zodat u de geschiedenis in het kort kan lezen daar. Inmiddels is er ook een boekje verschenen over de kerk. Dat is dit boekje, een klein boekje, maar vol van informatie over de kerk en nog steeds bij de boekhandel hier verkrijgbaar. Bent u tevreden met wat ervan gemaakt is? Ja, ik ben wel tevreden. Er zijn ook 6 grafstenen, waaronder de oudste, een grafsteen rond 1500. Die zijn gerestaureerd en die zijn hier ook te zien. Want het probleem was, er lagen veel meer grafstenen, maar die waren allemaal eigenlijk tot gruzelementen veranderd in de loop van de 200 jaar dat dit in de open lucht gelegen heeft. Want die stenen die zijn daar niet geschikt voor. Dus er zijn 6 stenen te zien hier. De contouren zijn zichtbaar, er is informatie beschikbaar. Er zou nog een paar leuke bankjes zouden er kunnen komen. Kijk, de contouren worden nu aangegeven door betonnen elementen. Dat is misschien wel koud om op te zitten. Maar als de gemeente nog zou besluiten om daar een aantal houten zitbanken op te zetten, dan veraangenaamt het de bezoekers hier. Want het is natuurlijk een van de weinige groene plaatsen nog in de stad Sluis. De rest is natuurlijk al veel versteend. Maar dit is nou een van de groene rustpunten hier. Omgeven door bomen, waar mensen op een mooie dag kunnen zitten, wat informatie kunnen doen, boterhammetje kunnen eten enzovoort. We staan hier in de tentoonstellingszaal van het Belfort in Sluis en naast mij in de vitrine hangen 2 onderdelen van beschilderde grafkelders die gevonden zijn tijdens de opgraving in 1948 bij de Sint-Janskerk. De een stelt een calvarie voor, dus een kruisingsscène, dat is de onderste. En bovenste een zittende Maria met kind. Hier in de vitrine zien we een marmeren hoofd van een grafmonument. Het is een van de weinige monumenten die overgebleven zijn na de brand in de Sint-Janskerk in 1811. Het stelt voor Willem Zoete van Laken, bevelhebber geweest onder Maurits, dus begin 1600. En is hier begraven in de Sint-Janskerk. Achter het marmeren hoofd ziet u een schilderij wat gemaakt is ooit bij zijn leven. En u ziet de treffende gelijkenis tussen het marmeren hoofd, de wijkende haarlijn en ook het schilderij. Ook in de tentoonstellingszaal in het Belfort zien we deze maquette
van de Sint-Janskerk zoals die tot 1811 in Sluis stond. Helaas is daar allemaal niets meer van over. Alleen deze maquette is ter gelegenheid van de tentoonstelling in 2018 vervaardigd. En geeft toch een prachtig beeld hoe groot overal die kerk was. 80 meter lang en 26 meter breed. U ziet het aan de 2 kleine figuurtjes die voor de kerk staan. Hoe majestueus deze kerk eigenlijk was. We staan hier bij de 6 gereconstrueerde grafstenen van de Sint-Janskerkhof. En naast mij ligt de oudste grafsteen. Die is uit 1500. Die is van het echtpaar Van der Woude. We zien hier een man en een vrouw. Volledig staand op een stenen vloertje. Volledig gekleed. Die grafsteen is vrijwel compleet bewaard gebleven. Alleen het bovenste stukje mist. En de tekst is ook goed te leesbaar. En die staat op een van de panelen afgebeeld. Wat het verhaal over de geschiedenis van de familie Van der Woude. Daarnaast ligt de grafsteen van David van Orleans. David van Orleans is in de geschiedenis wel verder ook wel bekend. Hij was onder andere landmeter hier in Zeeuws-Vlaanderen. Maar hij was ook kapitein van een regiment voetknechten onder Maurits. Gestorven in het begin van de 17e eeuw.